in zijn leven, dan wil ze niet vergeven. Wie dat is egaal. Voor die aan kankerlieën, gewoon weer samen strieën, dat is toch gans normaal. We willen heen beloven, we fietsen straks naar boven, voor het goede doel. Dit is wat we ook melden, we zoeken sponsorgelden, ja lees een heleboel. Kennemerk de Hoer, we fietsen op de top. Van Aldues, want ons doel dat ligt op bovenop. Dus geef nooit op, dat is een miseles. We gaan een mooi en dat doen we wouden hier of 6. De wet die van tevoren, waar het gaat gebeuren, dat is niet bekend. Garanties voor een leven, die zien we niet te geven. Er zijn dingen waar ons bent. Dat is de weg naar boven, want wie wil het beloven? We fietsen geld bij jij. Kwaliteit van leven, dan moet je dus vergeven. Dat duidt toch iedereen. Kennemerk de Hoer, we fietsen op de top. Van Aldues, want ons doel dat ligt op bovenop. Dus geef nooit op, dat is een miseles. We gaan een mooi en dat doen we wouden hier of 6. Wat wil ze het liedje zingen, het Zedenberg bedwingen, born for life op. Om dat toch te waarderen en guld te gaan doneren, dat is het beste toch. Kennemerk de Hoer, we fietsen op de top.